Wij staan voor een paar roege dagen, steeds maar stormbaar. Joen en vannacht is het nog net zoveel. De verwachting. Joen en vannacht. We hebben door flinke opklarings. Wat? Het klaart flink op en mooi rustig waar kon het te dik houden. Temperaturen zomen bij de 1 graad heen op het Vesterloon. Op de eiland lijkt die temperatuur wat hoger en het houdt verbonden met de windrichting. En de wind komt dan uit het zuidwesten mooi, krimpt al en zal matig en vrij krachtig wezen in het watergebied. Vierders, natuurlijk maar die lege temperatuur, voorstaan groen. En dan is het tijd van morgen. En dan begint die dag nog maar zinnen, maar vrij rustig waar. Maar letter in de maand in de midden is het trekken. Dan ruint het stevig, valt er een protterrein. En de temperaturen staan 8 of 9 graden. En de wind die helpt het in de midden aan. Want volle storm krijgt 8 tot 9. In het kustgebied krijgt 9 het zuid-zuidwest op het Vesterloon. Een huddewind, maar wel een waarschuwing van zware windstichten in krijgt 10 of 11. En dan zetten we terug naar de joentijd en de nacht. Eerst even een beetje minder wind, letter in de joen, maar in de nacht draait de wind naar het westen, naar het zuidwesten en is weer een volle krachtjochen, dus volle storm. Wel, het waren op vrijdag en ik heb het vooruitzocht. Vrijdag een stormdag. West-zuidwesten storm, een volle krachtjochen, vierders buien, maar kon ze op zware windstichten en natuurlijk, de zinnen komt ik nog wel even te vastgaan. Op sneeuw en sneeuw is het oors, al boven 12 graden, een minder sterke wind en betiden rein. We met hem aan, maar weer even in het stormmarge.